Challe 454, sporthengst, reserve kampioen van hengstkeuring 2011, reserve kampioen jonghengsten 2013, reserve kampioen in het algemeen kampioenschap 2013 en reserve kampioen oude hengsten 2015. Challe ook de tweevoudige kampioen der hengsten protégés. 10 jaar, waar wij met Meijer in Veenwouden de Fokker. Zit van de familie Avalkermaas, Citruswoude. Challe is een zoon van minstens 384, de moeder een ster Manny van Brandes. En daarachter een sterpreferente Manny van Jurjen, komt uit stam 70. Zet 1 uur 38 winstpunten. Aangespannen in de limietklasse, 13 winstpunten. Challe is de eerste goedgekeurde zoon van oud-kampioen en al zeer bekende minstens 384. Stamt uit dezelfde mening als de preferente Fijnse rastypische hengst. Met name talent heeft getoond als startpaard. Verrichtingen behaalde Challe in deze discipline is uitmuntend. De score 91,5 punt. Was dus de kampioen van Nederland. De Friese dekhengsten protégés in 2010-2011. Goedgekeurd op basis van nakomelingen, hengsten met de hoogste vakwaarde voor exterieur, terwijl de nakomelingen ook in de AWFP-testen goede verrichtingen tonen. Eerste goedgekeurde zoon Johannes 484, vorig jaar de kampioen. Gestationeerd bij stal de Mexican Citruswoude. Challe 454. Challe 454.